Afgelopen zaterdag was het een ware volkstoeloop op het Sint-Pietersplein te Gent voor de Omloop het Nieuwsblad. Tijdens dit openingsweekend kon natuurlijk ook de steen niet ontbreken. Er viel van alles te beleven. Je kunt er de fietsen bewonderen. Of de ploegbussen. En natuurlijk ook de renners. Voor je het weet ga je op de foto met een wereldberoemde renner. Zoals Andreas Jordan. En plots ben je zelf eventjes wereldberoemd. En moet je een handtekening uitdelen. Nu weten we tenminste hoe deze man zich moet voelen. Of deze mens. Maar we zijn er vooral om de renners aan te moedigen. En natuurlijk ook om een steen in de kikkerpoel te gooien. Welkom bij de Steen in de Kikkerpoel. Deze keer op het parcours van de omloop, toch voor de Strade Bianche. Als hij niet te veel muilpieren vangt van Sonny, wint Cher de Strade Bianche. Hopla. Terwijl iedereen naar zijn koopman kijkt, fietst hij vrolijk Siena binnen. Ik gooi een steen in de kikkerpoel. André Amador wint de Strade Bianche. Durf jij het aan? Gooi ook jij een steen in de kikkerpoel?